Why did you make me black? We are created in His image, with love. We are created in His image, with love. With love. We schapen naar zijn beeld en gelijkenis. We lijken op de Heer, besef je wat dat is. De kroon der schepping, wat de erkenning. Een koninklijk priesterschap, dat ben ik. Daar heeft de Heer over nagedacht. Zo wie is de man die de man maakt? Wie is de man die de man kracht? Zo wie is de man die de man maakt? Kijk naar mij, een beeld van de Heer, ik ben vrij. 24/7, want de Heer krijgt idee. Nooit verwijt, je weet ik heb geen spijt. Een levend voorbeeld, kijk maar naar mij. We zijn gemaakt naar zijn beeld en gelijkenis. Want toen hij je schiep, heeft hij zich niet vergist. Dus luister niet naar mensen, want hij beslist wie je bent, wat je bent en waar je gaat. Goedenavond, dames en heren, jongens en meisjes. Welkom, ik ben de MC van vanavond. Ik ben Vincent, mijn collega. Jonathan Muzikalo. En samen zijn we de MC's vanavond. Voor we beginnen ga ik u een lief vragen om op te staan, zodat we samen de avond kunnen opdragen aan onze Heer Jezus Christus. Geweldig. Alle Vader, we zeggen u dank voor uw goedheid, voor uw trouw, voor uw liefde. Dat wij hier zijn vanavond hier om te kijken naar onze theatervoorstelling De Spiegel. Heer, we leggen de hele avond in uw machtige handen en wij vragen aan iedereen waaraan naar huis gaat met een boodschap van u. Heer, geef ons een gezegende avond in de naam van Jezus Christus. Amen. je mag plaatsnemen. Nou, dan wil ik uitnodigen de directeur van het Surinaams Bijbelgenootschap. En dat is meneer Erwin van Axel. Mag ik een applaus voor? Goedenavond van mij dan. En voordat ik begin wil ik alle vaders een hele fijne en gezegende vaderdag toewensen. En ik hoop dat ik flink in de bloemetjes ben gezet vanochtend. Nou, welkom allemaal bij het theaterstuk De Spiegel. Het is een grote eer voor het Surinaams Bijbelgenootschap om u allen vanavond hier te verwelkomen. Het Surinaams Bijbelgenootschap heeft als missie om de Bijbel beschikbaar te maken voor iedereen in elke gewenste vorm en formaat. Vanavond presenteren we het woord van God in de vorm van een dramatisch theaterstuk. De voorbereidingen voor dit stuk zijn al meer dan 4 maanden in volle gang en het idee hiervoor ontstond vorig jaar. Het begon allemaal toen wij mevrouw Kimberly Wijnhout-Molijn, beter bekend als de producer van het welbekende kinderprogramma Kingsland, vorig jaar benaderde om deel te nemen aan een van onze tv-producties en wel genaamd Ik lees de Bijbel omdat. Na de opnames van deze tv-productie kregen wij de vraag van mevrouw Molijn als SBG iets speciaals voor de jongeren wilde doen. Aangezien de jeugd een belangrijke doelgroep is binnen onze missie, waren we zeer geïnteresseerd in haar ideeën. Zo werd het concept voor dit theaterstuk genaamd De Spiegel geboren en kreeg het steeds meer vorm tijdens de verschillende ontmoetingen en vergaderingen. Wat dit theaterstuk zo uniek maakt, is dat het wordt opgevoerd door 17 jongeren, afkomstig uit 10 verschillende gemeenten en kerken. Hier zien we dus opnieuw de interkerkelijke samenwerking waar het Surinaams Bijbelgenootschap bekend om staat. We hebben jongeren samengebracht die elkaar nog nooit eerder ontmoet hadden, met als doel dit theaterstuk voor u op te voeren. Vanavond zult u dus niet eigenlijk een bestaand theatergroep op de planken zien, maar het zijn jongeren die zijn geselecteerd nadat zij audities hebben gedaan, de tekst of het script hebben geleerd en wekenlang hebben geoefend. Velen van hen hebben nog nooit eerder hun acteertalent voor zo'n groot publiek op de podia gebracht. Hoewel de repetities niet altijd gemakkelijk waren,
heeft de kundige leiding en aanpak van Kimberly ervoor gezorgd dat de groep vandaag klaar is om voor u op te treden. Naast het feit dat jongeren uit 10 verschillende kerken deelnemen aan dit theaterstuk, is er speciaal voor deze productie ook een teamsong geschreven, genaamd In His Image. En is er ook een videoclip geproduceerd, waarin de boodschap geschapen naar zijn beeld en gelijkenis naar voren wordt gebracht. Nou, waarom de titel De Spiegel? Een spiegel is in eerste plaats bedoeld om naar onszelf te kijken. Ik weet zeker dat velen van u, voordat u vandaag uit huis vertrok, nog even in die spiegel hebt gekeken. Om te kijken als alles goed zat. Maar soms hebben we ook een spiegel nodig om niet alleen te kijken als alles goed zit, maar ook om te zien wat juist niet goed zit. Vandaag willen we u middels dit theaterstuk een spiegel voorhouden. Een spiegel waarin we voornamelijk willen reflecteren op sociaal-maatschappelijke onderwerpen waarmee onze jeugd vandaag aan de dag wordt geconfronteerd. Zoals mentale gezondheid, pesten en groepsdruk, meer bekend als peer pressure. Deze vraagstukken kunnen ons allen ertoe aanzetten om na te denken over hoe we als samenleving en in het bijzonder als kerk hiermee omgaan en hoe we onze jeugd kunnen helpen en ondersteunen. In de spiegel wordt u meegenomen op een emotionele reis door de innerlijke strijd van verschillende personages. Het stuk brengt op indringende wijze de worstelingen en angsten van jongeren met hun eigen gedachten en gevoelens naar voren. Het confronteert ons met de harde realiteit van mentale gezondheidsproblemen, die vaak onzichtbaar zijn, maar desondanks een enorme impact hebben op het leven van onze jonge mensen. Het theaterstuk herinnert ons eraan dat het van cruciaal belang is om een veilige omgeving te creëren waarin jongeren zich vrij voelen om over hun mentale gezondheid te praten en de ondersteuning te krijgen die ze nodig hebben. Bovendien wijst het ons op wat Gods woord zegt over wie we zijn in Christus, geschapen naar zijn beeld en gelijkenis. Tot slot wil ik iedereen bedanken die heeft bijgedragen aan de spiegel, de cast en crew, voor hun inzet en bereidheid om hun talenten te gebruiken om deze boodschap met ons te delen. Laten we hun werk eren door onze betrokkenheid te tonen en onze gemeenschappen te transformeren tot veilige en ondersteunende omgevingen voor de jeugd. Laten we samenwerken om de spiegel van de jeugd te polijsten, zodat ze met trots hun eigen unieke reflectie kunnen zien. Laten we ze helpen om te kunnen groeien en bloeien, om hun volledige potentieel te kunnen bereiken. Ik wens u een hele fijne kijktijd toe. Van harte goedenavond. Dankjewel, meneer Ernie van Axel. Zo, voordat we beginnen met het theaterstuk De Spiegel, hebben we enkele acts voor u. Ja, dan wil ik uitnodigen de eerste act van de avond, Stefano Stedenburg. Mag ik een applaus? Oh.
Zo, dat was Stefan. Mag ik nogmaals een applaus? Nogmaals bedankt. Nog een reminder, alsjeblieft tijdens de voorstelling zo min mogelijk opstaan, zodat u uw buurvrouw en buurman natuurlijk niet stoort. Maar we gaan verder gaan dit door. Zo. En die is? Yes. Niemand minder dan? Joy Mayer! The room grew still as she made her way to Jesus. She stumbled through tears that made her blind. She felt such pain. Some spoke in anger. Her folks whispered, "There's no place here for your kind." So long she prayed through the shame of she faced, till at last she knelt before his feet. And though she spoke no words, everything she said was heard. She poured a love for the master, from her bones and now the master. Like oil from your knees, I love testify.
prisoner to sin that held me bound. I spent my day, poured my life without measure into the treasure box I thought I found, until the day when Jesus came to me and healed my soul with the wonder of His touch. So now I'm giving back to Him all the praise He's worthy of. I've been forgiven, and that's why I love Him so much. I come to pour my praise on Him like oil from Mary's anointing flowers. Don't be angry if I wash His feet with my tears and dry them with my hair. You understand that my Jesus for me. You did not feel what I felt when He wrapped His loving arms around me. Yeah. You don't know the cost of the oil.
measure love. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, you say I'm loved when I can't feel it. You say I'm true when I think I'm weak. You say I'm held when I'm vulnerable. And when I don't belong, oh, you say I'm yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. I believe the only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. You say when I can't feel a thing. You say I'm true when I think I'm weak. And you say I'm held when I am taking all I have and now I'm laying it at your feet. You have every failure, God. You have every victory. You say when I can't feel a thing. You say I'm true when I think I'm weak. You say I'm held when I am vulnerable. When I don't belong, oh, you say I'm yours. And I believe, oh, I believe what you say of me. You have every failure, God. You have every victory. You say when I can't feel a thing. You say I'm true when I think I'm weak. You say I'm held when I am vulnerable. When I don't Zo, hebben jullie genoten? Ja. Waarschijnlijk zijn ze nog een beetje in de spanning voor wat ze zo meteen gaan zien. Laten we het nog een keer proberen. Hebben jullie genoten? Dat vind ik beter, dat vind ik beter. Maar zoals u het ziet, is onze God een God die relaties herstelt. En vanavond willen we toch wat aandacht besteden aan onze papa's en vooral is Vaderdag. Dus maak een hartelijk applaus voor alle vaderen.
alle vaders zijn we happy Mother's Day. Ja, ook van mij kant uit een fijne vaderdag. Zo, mensen, dat was onze één voor de laatste act. Dus dat wil zeggen, we gaan nu naar... Ik wil nog hun. Naar... Nog man, ik wil het krachtig. We gaan nu naar... Dames en heren, het theaterstuk De Spiegel. Op de eerste dag sprak God met kracht en zei licht. Op de tweede dag, met een krachtige hand spitste God de wateren en schiep hij de grens tussen hemel en aarde. Op de derde dag, met een machtige stem, riep God het droge land tevoorschijn. Op de vierde dag schilderde God met precisie de hemel met een spel van lichten, de zon, de manen en de sterren. Op de vijfde dag vulde God de wateren en de lucht met leven. Op de zesde dag, vol verwondering, schiep God een veelvoud aan dieren op het land. En nog specialer, op de zesde dag schiep God. Met zijn handen formeerde hij u en ik. Hij formeerde ons in zijn beeld en in zijn gelijkenis. Dames en heren, Het theaterstuk De Spiegel. We hebben allemaal onze onzekerheden. De stemmen in je hoofd elke dag opnieuw. En dat maakt dat jij je minder voelt. Waarom ben ik zo geschapen? Waarom kan ik niet zijn zoals die anderen? Waarom kan ik niet zijn zoals die anderen? Waarom kan ik niet zijn zoals die anderen? En dan mijn mama, dat is ik zei je niet zo doen. En ik, waarom ben ik zo dik? Wil je me verstaan? Zij de boeken van Blakasso. Waarom moet ik pinaren? Wat heb ik gedaan om dit te verdienen? Ik ben moe van het leven. Move on! Zie je deze plekken? Zie je deze plekken? Ja, je ziet goed. Ik heb witte pigmentvlekken. En om deze plekken kan ik me niet meer sexy kleden. Ik ben moe! Ai, kijk, iedereen ziet er zo goed uit. Na mi versie wat tranga. Zijn na mi versie tranga! Waarom ben ik geboren? Ik haat mezelf. Ik wil niet meer leven. Ik hou niet van mezelf. Ik ben al moe.
Hier. Nee. Alles. You surround me with song of deliverance from my enemies till all my fears have come. I'm no longer a slave to fear. I am a child. I'm no longer a slave to fear. I am a child of From my mother's womb, you have chosen me. Maar gij geheel anders, omdat gij Christus hebt leren kennen. Het oude is voorbij gegaan. Zie, het nieuwe is gekomen. Maar jij geheel anders. Maar hoe? Want dit is echt een serieus probleem. Ik ben onzeker. Ik durf niet eens in de spiegel te kijken, anders raak ik geconfronteerd met wie ik werkelijk ben. Ik twijfel veel. Er lijken soms wel stemmen in mijn hoofd. Hoe kom ik van mijn onzekerheid af? Hoe stap ik af van dit negatief zelfbeeld? Isaiah. Leven in onzekerheid is nooit goed. Wie ben je, Isaiah? God gaf ons allemaal een identiteit en heeft ons allemaal geschapen naar zijn beeld en gelijkenis. En als je weet wie je bent in Christus, Isaiah, en waarvoor je geschapen bent, dan mogen angst, twijfel, onzekerheid, laag zelfbeeld geen invloed hebben op je. God heeft je geroepen zoals je bent voor een doel. Isaiah, sta voor de spiegel en zeg me na. Heer, ik prijs u. Heer, ik prijs u. Heer, ik prijs u. Heer, ik prijs u. Want het is een wonder hoe u mij heeft gemaakt. Want het is een wonder hoe u mij heeft gemaakt. Alles wat u heeft gemaakt. Alles wat u heeft gemaakt.
nogmaals, alles wat u heeft gemaakt, alles wat u heeft gemaakt, Heer, is bijzonder. is bijzonder. Isaiah, kijk jezelf aan in de spiegel en zie hoe bijzonder je bent. Zo. Na lange tijd gaan we weer naar een feest. Hey. Dat ze pasta gaan hebben hoor, met garnalen, vaak vragen garnalen voor zo'n dieren. Ziet er goed uit? Jawel. Niet te sexy toch? Nee, want ze moeten niet zeggen dat ik man zoek toch? Hoe laat is het? Waar blijft Gaby? Hoe laat ik bang? Gabe, ik ga naar het station. Wat? Begin niet hoor, Gaby. Begin niet. Doe normaal, sta je niet aan. Ik pas een Monicon speciaal. Ik moest een nieuwe collectie voor je gaan kopen, een nieuwe jurk voor je gaan kopen, een nieuwe collectie van Sas. Hele week drama. Haren moeten gedaan worden, nagels moeten gedaan worden. Nieuwe schoenen, meisje, doe normaal. We zijn al laat. Maha, het gaat niet om die dure dingen, alle stomme dingen die jij voor me verkocht die ik moet aandoen, maar om die idiote puisten hebben gezegd, ik haat mezelf! Kipi, je overdrijft, weet je? Die puisten zijn heus niet zo erg. Ja, Heba, jij maakt het totaal niet druk hoe ik me voel. Wat als iedereen naar me kijkt en ze vragen me wat die puisten zijn in mijn gezin? Wat moet ik dan verder? Ik wil niet mee, ik ga niet mee! Kelly, praat aan jou! Ik ga mee! Zo, je nou komt je komt wat next in man ja man. Hey Sam. Hoe bedoel je? Dat wil je om te eten houden, want de drie breden. Drie breden ja. Drie breden. Hey. Prins Fire. Nou oi. Mijn vrouw, zou je niet worden? Kan iemand die iets zeggen nog? Als ik jouw vrouw was door lang geleden. Hé, jullie praten veel, wat gaan we doen? Oké, we gaan nou wel eens. Om mijn money doen. Nou dus hé, alles mijn pot 50. Vet zo, barkie. Dat is geen probleem. Ik hoop niet dat het meer money. Sorry. Suma, wat denk je van doen? Wat je blijft mee man? Nou, maar dan volgen we al bestel nog. Maar mevrouw, Hé, pas aan maar bestel. Wat is dit? dat sowieso. Hey Jerry, die strip in de volvo. Ik ben leuk, maar laten we gaan. Jullie doen altijd zo. Je mag als wat je hebt op. Precies, dan ga ik hier zo. Dadelijk je op dan maken, next in order. Ik ben ook van het drama. Hey, wat dat voor me? Larissa, ik roep je toch? Niet wacht, kom hier maar. Kijk het telefoontje voor je, want ik moet echt dringend bellen, weet je, om bedrijven van benaderen om een reclame te maken. Your girl Mandy is getting famous, so ik moet echt even bellen. Luister, geef je mijn telefoon. Zorg ervoor dat je me belt en niet opmaakt, want je hebt eeuwig wat. Ja.
Ini mata kisah no. Dulu mina ko pasan disja, ni ere takwan dulu songko pasan, ni ere takkan ji sini sing osma. Mek ma kasama cek oi mi tevi wang pataki, mi ma terasa dulu. Dus mi no wa. Mi masuk masani. What aja Anda Ya, misabi. No kok skip gambar. Wata nga misabi. Yaman misabi. Bisita ko kayo. Saya dekat sabi bagi mas mami telepon. Halo, Abi. Bibagi as mami telepon bel enda. Misi lekas makan. No cara telepon ko baka kanan mo bayar kau sering mo flash. Mama, you sref over. No, Arki. Dus lugu asma koso isabi enak banget. Misi asma aproy pas mas kreki mi dus mo praktek. Isabi to? Mendi, Mendi ah. Nino, that's Cedric. Mendi. Schoon heet Liko. Oh my god, Cedric, is that a title? Ik wil je goed, maar vraag wel. Nee, je hoeft me niets te vragen. I don't have your time. Maar ik wil het ook wat vragen. Wat wil je vragen? Nee hoor, guys, not today. Ik heb haast. Doe ik jullie morgen. Zo, maar daarom groeit hij. Mandy boy, Mandy tak, nak ambil lagi. Mari mahar. Look, you know me brother. I'm going to take it as I'm free. No, you're downstairs and me mouth. Where was that man? I have to take them. It's not money needed. Don't have to make a back at the job. Hey, o que tá com uma pinta não embarica, só uma não manga direito. Não, não, arque jeito. Look at that. Alasma, a man did go. No, que as pessoas não acham. As maluco materialistas, a poder que fez refi, plus, isso é por aí fácil, mano. Me não pode pagar, não pode. Não, não é ele. Não é ele, não. Não, isso daqui é 50 pay. Lip me. A por aí não há problema, família, mano. Que ele é isso ou não? Mas é só um problema. Até isso, Susan, liga todo. Vai a frente não tá comigo, mano. Não play, não play. Isa po tama ko ko baile ko. Tala. Lucia po we ding. Como é? Jaden. Outro Jada. Uno con la fecha, uno con la next. Cuando te duele la cima que fue. Imagina, mano, you, Blacka, uma da presidente, o limão. Não é clara, só anda atrás. Ei, não tá aqui. Não, ei, nada a
gespannen binnen. Tegen ze daar op u tegen te zeggen. Jill, waarom ben je geen van mijn burgertjes? Hey guys, ik heb er geen zin in vandaag. Hè? En Martin, het is Jill en geen Jillen. Dat was gewoon een compliment. Jillen, wat is Je moet de kamer hoor. Dus zo, je zit wanneer? Gio, nee. Onze afspraak gaat niet meer door en je weet precies wat je gedaan hebt. Ik wil het even niet erover. Wat heb ik gedaan? Wat heb ik gedaan? Hey Gio. Maar zo zijn dat. Help me met de pakboeken alsjeblieft. Ja, schat. Waar is de rekening naartoe? Hey, Dat is ja. daar is de bal. Hey, daar staan. Dadelijk. Daar staan. Mama, ik kom. Hey, Sia. Hey, Sia. Mama, ik kom. Sia. No, maar is dat is met dat as maar La vrouw is ook pa. Hey, ik ala de se problema da. Não sou máximo. O cara aí. Não vai. Dus dat guys, ik heb een idee hoor. Kom eens gaan eten. Meisje, is dat niet zo? Kijk nou, je mag niet praten, want jij eet voor altijd mee. Maar kan bos van nog alle blos gaan. Nee. Toen dat niet gaat doen toch, dan was het weer vallen. Want ik moest het toch. Dat is het. Moet ik overgeven. Alles nog kan betok wat iedereen verloren. Maar hey, we zijn daar naar zeggen wat iedereen het dat. De loop nyang. No, hey, look at Tori boom. Volgens mij de loop dus er niet toe. No. Zo maar. Maar hoe doe je dat? Asa, zo maar fácil. Nee, maar Cedric. Jullie mogen echt iets specifiek leren hoor, over haar tweede woman. Want ik weet zeker dat jullie normaal niet kunnen. Wat gaan we leren? Nou, kom. Nee, ga gewoon. Je bent grappig. Hé, maar dat zou ja. Maar niet dan. Primateur kindje, met je piernetje voor vriendin. Deze kant van de school is echt niet voor jullie, hè? En jij moet even aan de infuse om door te groeien op de figuurse. Oh, wat zielig. Wat is jullie brood en die thermosfles? Want jullie zijn toch de screeningskinderen die mensen gevoeld alsof ze dom zijn? Ja. Jullie zijn hoeveelste vroeg op de middelbare school? Ja, hè? Dit soort kinderen lopen echt nog met de huiswerkboekje. En meisje, gewoon nu waar ik zag gisteren staan. Ben je dat soort Jesus student? Dat is Lico en echt geen bijbelschool, hè? Oké dan. Lees je bijbel bij dat? Kijk, baby. Het is allemaal niet mijn schuld dat jij de derde keer doet, hè? Het was jullie van je stage moeten lopen, hè? Aangezien het COVID dus jullie niet heeft geholpen, denk je nou echt dat hij de moeilijke branche een punt gaat geven? Of presentatieskills gaat bijbrengen? Of hoe je heel verleden? Want wij kunnen met 2 jaar wel gewoon in één klas zitten. Wat ben je gewoon naar een baan, een park? Wat is je probleem? Dat is het. En je moet je plek kennen, hoor. Want jullie gaan spoorklas zijn. Wacht even, ja. Jullie met steden gebruiken, moeten 1 keer proberen om het netje aan te
Jongens, meisjes, dames en heren. Het is belangrijk dat je begrijpt dat elk een van jullie geschapen is met een specifiek doel op een specifiek gebied. En de vijand zal er alles aan doen om je ervan af te houden. En weet je hoe hij dat doet? Weet je? Hij begint in jouw gedachten. Zolang hij kan, zal hij je gebonden houden en je van je vreugde, liefde en geloof beroven. Maar vandaag breken wij uit deze vicieuze cirkel. Wil de Heer jou gebruiken. Voor de een is het business, voor de een educatie, de andere religie, of voor de beleidmakers, de politiek. Wie ben jij? Wie moet jij beïnvloeden? Op welk gebied moet jij een impact maken? Leef je met een doel of leef je omdat je wakker wordt?
De regisseur van dit leven geeft aan ieder mens kansen. Maar wat wij niet zien met onze natuurlijke ogen, is het doel waartoe wij geroepen en geschapen zijn. Elke dag wordt belemmerd door onze eigen beslissingen. Luister goed. De keus die jij nu maakt, heeft invloed op jouw toekomst. De keus die jij nu maakt, heeft invloed op jouw toekomst. En zelfs de onzekerheid is een keus. Het leven is echt niet eerlijk. Waarom moet ik pinaren? Waarom moet ik met honger naar school? Ik heb soms niet eens geld om de bus te betalen. Waarom? Wat heb ik gedaan om dit leven te verdienen? Ik zeg altijd, ik heb maar één kans nodig en ik haal mijn hele familie uit deze armoede. Waarom kan ik niet zijn als mijn vrienden? Waarom? Kijk wat zij aan hebben. Ik kijk naar mij. Waarom kan ik niet zijn als haar? Of als hem? Dit alles heb ik te danken aan mijn ouders. Zij hebben ervoor gekozen om ons in deze armoede te zetten. Waarom? Ik ben er moe van. Wanneer zal er een verandering in komen? Wanneer? Kijk maar het klein. Zo akelig. Vies. Verpuisten. De dure kleren en dan het geld van mijn ouders maakt me niet gelukkig. Het lijkt alsof mijn gezicht mijn grootste straf is. En omdat ik niet gelukkig kan zijn, wil ik niemand gelukkig zien. Daarom haat ik alle meisjes met een mooi glad gezicht. Zolang ik kan, pest ik ze kapot. Ze moeten voelen wat ik voel. Ja, je hebt me goed gehoord. Minderwaardigheid en verdriet. Ja, ik ben jaloers. Ik gun niemand geluk. Hey boy. Ben je moe? Ben jij moe? Ben je moe? Ik Jaden, ik ben moe! Ja, ik ben moe! Van al die dingen dat ik moet aanhoren. Van al die dingen die mensen me zeggen. Ik moet het accepteren. Van Jaden is chatu. Suku lengte. Sandopi. Die lengte bij praten nog beter. Ja? Mim soirée. Al dat soort dingen. Het irriteert me. Het stresst me. En ik moet ermee leven. Ik moet mezelf iedere keer weer bewijzen. Omdat de mij onderschat. Van wie komt mijn lengte? De man test. Wel. Hey. Moet dat test me, boy.
En dan ai, die meisjes, die wery, want om mijn lengte, niet meer zo Jaden, niet serieus. Van alle mensen in het gezin, Jill. Van alle mensen in het gezin. Je wordt geboren als eerste dochter. Wat een vreugde zou je denken, toch? Als eerste dochter word je geboren, wat een vreugde. Totdat ze ontdekken dat ik pigmentplekken mis op bepaalde plekken van mijn huid. Ik moet kleren dragen, lange kleren, om die plekken te bedekken. Ja, lange kleren, om die plekken te bedekken. En wat doet dat mij allemaal? Wat doet dat mij? Wat zou het jou doen? Wat zou het jou doen? En de onzekerheid van mijn ouders wordt overgedragen aan mij. Het wordt overgedragen aan mij. En weet je wat het doet? Weet je wat het doet? Het breekt me. Het breekt me. Het maakt me kapot. Ik ben echt moeder van mijn zusjes en mijn broertjes. Kopen ze mooie kleren. Maar voor mij just clothes to cover up my skin. I am not the skin. I am the soul that lives within. Why are they ashamed of me? And why are you ashamed of me? I'm tired! Demi evito a blaka pour m'escape. Et qui m'a dit bro? Blaka na doté de taki. Lord! Lord! Why did you make me black? Why did you make me black? Why heb je me geen andere kleur gegeven? Why don't you make a change and make everyone the same? Zie je, die mensen zien me bijna niet. Ik ben echt al moe. De dag, God make one fout. Mi visie tranga. Lelijk eentje. Maar ano, mi make misrevi. Ik kan niet helpen dat ik er zo uitzie en dat ik moet brillen. Zie je, ik kan geen van jullie gezichten meer zien. Ik heb het letterlijk nodig. En dan, om dingen erger te maken in mijn dagelijks leven. Mijn klasgenoten. Ik ben er, maar het lijkt alsof ik er niet ben. Want iedereen krijgt die aandacht. Iedereen behalve Marvin. Ze kiezen voor mijn broers, mijn neven, mijn klasgenoten behalve Marvin. En dan, om dingen erger te maken, zeggen ze dat afwas van mij weer en weer deski. Maar door mijn manier van kleden zoek ik die aandacht van jullie. Maar ik kan het niet krijgen, hè. Marvin kan die aandacht niet krijgen omdat Marvin niet goed genoeg is. Nooit gaat Marvin goed genoeg zijn.
Ik heb altijd honger. Het lijkt wel alsof mijn hele leven alleen uit eten bestaat. Maar weet je waarom? Omdat ik me zo eenzaam en zo ongelukkig voel. En het enige wat dat kan verdrijven, is lekker eten. Mijn moeder, ze vindt dat ik te dik word en dat ik minder moet gaan eten. En weet je wat zij ook denkt? Ze denkt dat het mijn schuld is dat mijn vader van haar wil scheiden. Mijn klasgenoten. De ene, hij roept me vetzo. Die andere roept me gasbom. De ene roept me Big Show. Iedereen lacht erover, want het is grappig. Wanneer ik naar huis ga, denken ze niet meer over wat ze hebben gezegd. Maar wanneer ik naar huis ga, dan alles wat ze hebben gezegd, het blijft in mijn hoofd. En het herhaalt ze. En wanneer ik ga kijken in de spiegel, zie ik alleen wat hun over me zeggen. Waardoor ik niet meer in de spiegel kijk. Wie het niet weet, gaat het nooit weten. Het meest bekendste meisje van Lico. Als ze maar wisten hoe ik eruit zie, zonder ik dit op mijn hoofd. Beyoncé doet het. Cardi B doet het. Dus Manny doet het ook. En het werkt. Ik ben onzeker als ik het nu op heb. Mijn haar, het is zo kort dat ik Ping Ping word genoemd. Chop Choppy. En het maakt me zo onzeker. Maar de mensen met die pruik op mijn hoofd wil elke jongen mijn vriend zijn. En plus, bedrijven benaderen mij ook om reclames voor ze te maken. Dus ik ben niet aanzien. En I like it echt. Dus jij, denk wat je wil over me, I don't care. Waarom lach je? Ben ik een klop? Waarom kijk je naar me? Zie ik er grappig uit? Zoveel vragen. Ik weet het zelfs niet meer. Ik ben moe om mensen te zeggen dat ik niet weet waarom ik zo geschapen ben. Beperkt aan mijn hand, ik weet het. Ik zie het elke dag. Ik zie mezelf toch in de spiegel. Ik baat toch? En dan nog. Zoveel vragen. Zoveel dingen. En dat maakt me haar à la vrouw sa machine. À la meid sa machine hari. Omdat na dat afas dat. Me camoufleer afiri couché. Omdat ik best struggle. Nang afiri bek hier misrevi. Maar ai. Lupu famita. Asan di se spami gede. Pas ai dikep sawali batoi. Ager slip kado wak. Dit is mijn idee dat met uw expressie. Ik wil hem al begrijpen. Of maar verstaan. Maar mijn man je bin. Mijn man is te kwam hoe moet vast. Ja. Je ziet aan mijn tijd. Ik moet dat gaan samen vergeten. Helemaal jongen. Dat de Assange je met me fez de matif met dat is dat de mij. De mij bar me man chilling. De mij kar me walone. Slowly. Dummy. TVB. TF. TFB ala TF me anasel. Wat betekent? Raak van bedrijf.
tem uma coisa do rei. Ik kan het zo niet, ik wil zo goed leren. Ja, já não sabe como eu for eu. Visualize. Meu begrip atuh. Atiri sa me tiri fu como poeta e bilai sa me chari. Groko sondro lobi e sorguta te me sribi me bari. Te mi e taki de ordu e aka. Na suku me suku akrati fu waka. Groko sondro lobi e sorguta te me sribi me bari. So me san mi wantaki mami no habi mati. Mi ati e krei, mi ati e bron. Na mama make mi no make fu stone. Wanta tiri sa me tiri. Zoekende naar het slachtoffer die beter weet hoe zijn angsten, onzekerheid, twijfel, minderwaardigheid, laagstelligheid en negatieve gedachten moet overwinnen. Het begint in de gedachten, in the mind. A messed up mind is the devil's worship. But God has not given us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. Yes, indeed. When they give me access, I enter. But
Kado! Kado yung ordeng asan isi po ka pa. Ik claim de ziel voor u, o koning Jezus. Dat ik ga ophouden, heren. Met privi, juna en dressie man. Met kakabano. Asari ka papa. Bevrijd uit dat sandisikado. Na juwa wang. Kapura uit dat donkitisi. Asari ka pa masra. En ik weet, heren, ik zal mijn deel doen om het voorbeeld te blijven geven. Maar misap dat na Yusref op een meeting. Dat Yuting. En ik blijf het claimen. Ik en mijn huis. Wij zullen de Heere dienen. Denk je dat hier is? Wij zullen de Heere dienen. Kan ik de beauty? Beauty. The devil is a liar. Oh, er is iemand bij. Hallo? Wie is daar? Hey! Kelly en Pearl. Ja. Hoe gaat het met jullie? Goed hoor, ja. Oké. Waarvoor zijn we hier? We zijn niet goed kijken hoe die is. Oh. Nou, oké, maar beter nu. Na het incident die ene dag. Hij is al weken in het ziekenhuis gelegen. Maar het gaat nu beter. Ze heeft medicijnen gekregen. Ze is rustiger. Maar wat gebeurde er dus met haar? Ja, op het ene moment had ze een mes in haar hand. Volgende moment lag ze op de grond. Ja, weet je, vanaf KB een baby is, heeft ze last van epilepsie. En naarmate ze ouder wordt, wordt het erger. Maar ik geloof en ik bid elke dag dat de Heer er hieruit gaat halen. Ik geloof het. Maar u bent geloven? Wat zou dat dan? Ik denk dat ze naar die episode kijken. Ik ben ook jeugdleidster, hè? Ik ben ook jeugdleidster. Je hebt een bosje bloemen gebracht voor Daisy. Oh, zo schattig. Ze zal het fijn vinden. Ik heb ook een Bijbel voor haar gevraagd, maar vandaag heb ik maar gedroomd en ik droomde dat ze aan het ontmoeting met de Heer ging, dus dan naar een Bijbel. Wat? Ja, en nadat Pearl me die droom had verteld, kreeg ik op mijn hart om een Bijbel voor Katie te kopen. My God, my God, my God, my Een God. Bijbel in gewone taal is Surinaams Bijbelgenootschap. Heren! Heren, u verhoort gebeden! Meisjes! Weet je hoe ik een Bijbel voor KB wil kopen? Maar ik ben bang dat ze het gaat weggooien. Heren, you piggy! Dank u vader voor uw dienstmaagden. En dank jullie wel hoor. Jullie zijn gehoorzaam geweest aan zijn stem. Echt, want weet je hoe lang ik die Bijbel aan van KB wil hebben? Ooit, ik ga er roepen dat ze nu dat die Bijbel zelf nemen. KB! Ja ma? KB, kom even wat op bezoek. Ja ma? Pearl en Kelly zijn hier. Waar ben je? Kom schat. Heb je medicijn genomen? Oké. Groet Pearl en Kelly nog. Dag KB. Hoe gaat het? Het gaat beter toch Max? Hoe gaat het met de school? Ja, ze is een week niet geweest toch? Ja, hoe gaat het zo? Ik heb wel een gevoel dat jullie daar over zouden praten hoor. Zo niet dat jullie zagen, dacht ik, zie, deze komen zeker zijn. Maar ik was ook een week lang niet op school hè, vanwege KB. Maar ik hoop dat jullie hebben voorbereid voor de rapronde volgende week. Natuurlijk, je kan gewoon voorbereid. Oké.
Alle oefeningen gemaakt? Ja. Nee, bel de man. Die man niet. Oh, die man komt. De kom. Ja, vrouw het hij. Ja, maar je sering. Ja, yo, ini nak door. Minum nak terang. Minum nak kursi klaar. Aku rup. Kunnen jullie dit? Wat tak tak pun. Saya dulu. Wah. Wow, saya nak gitu. Ano sa yung slide ko ba sila? Okay. Ya, Ya, jadi kau nak tips tu ya. Precisas en de clase, out de clase. Onder andere omstandigheden hadden we je gemist, maar boy. Bijna niet, want je bent niet de liefste. Zomaar. Waar ben je gemist? Want nadat wat is gebeurd, is de klas nooit meer hetzelfde geweest. Die door het echt niet dat je epilepsie had. Je hebt het echt niet. Dat is niet epilepsie. Maar kijk, dus jij hebt epilepsie, maar vandaag wil ik jullie laten zien waarom ik me altijd zo gesloten kleed, met lange kleren altijd. Ik wil vandaag, ik wil jullie vandaag laten zien dat ik niet ben vlekken. Is Kilota? Dus kijk, iedereen heeft wat, hè? Iedereen heeft wat. Gaby heeft epilepsie, ik heb pigmentvlekken. Larissa heeft een beperking. En Cedric, hij stottert. Iedereen heeft wat, iedereen. Waarom moet je iedereen zeggen? Laten we eerlijk zijn, Jerry gelijk. Ik wilde jullie zeggen, maar soms heb ik niets om te eten wanneer ik naar school kom. Echt, met Pina. Maar ondanks alles ga ik door. Elk een van ons heeft een munt. Elk een van ons. Maar wie dat er een betere dag zou komen, jullie moeten nooit opgeven. Dus die voelen je niet slecht. Er zullen betere dagen komen. Ik wil jullie vragen om het te vergeten van mijn onhebbelijk gedrag en het neerkijken op jullie. Ik heb niet alleen epilepsie, maar ik ben ook heel erg afzichtelijk door die pijnstijl van mijn
Weet je? Ik heb zo lang voor gebeden dat jullie een dagje kwetsbaar zouden opstellen naar elkaar toe. En elkaar om vergiffenis zouden vragen. Want dat is je redding. Was toe. Come qua la sua foto? Maar je moet je toch praten? Weet je, als ik zo naar jullie kijk, you are a chosen generation, a peculiar people, a royal priesthood. The Lord has taken you out of the darkness into His marvelous light. A chosen generation. Dat zijn jullie. Nog een idee om limonade met peur en groentje. Ja, nee, en peur. Ik ben peur. Ja, wij hebben gesproken. Zei dat ze dat gaan geven, zodat we ja, dat ook wel blijven doen. Het is niet waar hoor, anders zouden ze me niet achterlaten. Je liegt. Je vraagt maar. Ik heb lekkere zuurwater. Sorry, stop. Zuurwater is gezond. Kom maar Mevrouw, stop. Ik ben bereid gelukkig om iedereen deze elkaar te brengen. En sinds we allemaal hier zijn, wil ik gebruik maken van de kans om een Bijbel uit te lezen. En ik zie nog uit met jullie te bidden. Ik ga me bidden vandaag. Oké, staan jullie allemaal aan je bidden. Sorry. Ga je me naast? Jij gaat in de hemel. Ik erken dat ik een zanger ben. Dit is steeds niet te doen door niet te doen wat ik van mij doe. Dit is steeds niet bedoeld. Door niet te doen wat ik van mij doe. Ik erken dat de Heer Jezus voor mij gestorven is aan de kruis. Vanaf vandaag ga ik naar uw leven. En wachten op de dag dat u komt om mij te halen. Dank u wel voor uw liefde. In Jezus' naam. Amen. There is power
Lekker zuurwater hoor. Zon voor jullie. Lekker alsof je atmosfeer is aan. Wat is gebeurd? Nou, Sean. Wat? Jullie stralen zo? Wat is gebeurd? Wat? Drink lekker, drink lekker. Juf, is het echt zuurwater, ja? Nou, dat is goed voor je pH-water. Ja. Maar luister nog, jullie stralen zo. Die chosen generation waarover ik het heb. Ik zie het. Ik zie het. Dus je vrouw, dat zeg ik met als dat niet dat. Ik voel me zo anders toch. Die dat toch. Die die kort is toch. Of kort was. Jongen, kolaboi! Hey, dat! Middag, hè? En kijk, ik kan me eindelijk sexy kleden. Ik voel me echt niet meer zeker. The color black. I'm so in love with myself. Jill, ik denk dat we nu wel een Pepsi kunnen pakken. Hallo? En ik begin me minder onzeker te voelen. Ik ga ook minder eten. Als jij dat zegt, Karin, is er heel veel op aan komen. Jullie zijn speciaal door de Heer uitgekozen om koninklijke priesters te zijn. Jullie zijn een volk van de Heer, een koninkrijk van priesters, die speciaal gekozen zijn geworden om voor de hele wereld te vertellen hoe goed en groot Hij is. Begrepen? Ga zitten.
We hopen dat u genoten heeft van deze voorstelling. Wij waren de MC, mijn naam is Jonathan Musical. Why did you make me learn? We are created in His image, with love. We are created in His image, with love. Dus de enige planet is zijn handen is. A creation in this image looks like this. A creation in this image looks like this. So baby, we can make you feel Bilati. Tell me Bilati, then we get on to me. So me look in as pretty so MSC. I'm fast from the day, so I know be me. But saying the flexing, it's perfection, it's perfection, it's perfection. Hey, such a Why did you make me black? We are created in His image, with love. We are created in His image, with love. With love, we schapen naar zijn beeld en gelijkenis. We lijken op de Heer, besef je wat dat is. De kroon der schepping, wat de erkenning, een koninklijk priesterschap. Daar ben ik, daar heeft de Heer over nagedacht. Zo wie is de man die de man maakt? Wie is de man die de man kracht? Zo wie is de man die de man maakt? Kijk naar mij, een beeld van de Heer, ik ben vrij. 24/7, want de Heer krijgt idee. Nooit verwijt, je weet ik heb geen spijt. Een levend voorbeeld, kijk maar naar mij. We zijn gemaakt naar zijn beeld en gelijkenis. Want toen hij je schiep, heeft hij zich niet vergist. Dus luister niet naar mensen, want hij beslist wie je bent, wat je bent en waar je gaat. Wat de vijand ook probeert, hij is niet in staat. De strijd tegen planet in zijn handen is. A creation in His image, looks like this. A creation in His image, looks like this. Door deze vlekken kan ik me niet eens sexy meer kleden. In His image, with love. We are created in His image, with love. Die gado kamining en a look on me. A fasa me bring keep it mooi fushi. A fianti no want me pridati. I want kori me, I want bruya me. Your hari you true sin me denki. So biggie we ka biggie for win dati. Te we win dati, e broeder loan to me. Dan me look in a speaking so MSC. A fast from me day, so I love be me. Want zijn reflectie is perfectie. His reflection is perfection. Hey, sai precisa de um. Sai roubou esse review.